3, 2, 1. Succes! Drukte op de singles afgelopen zondag. Ruim 1700 wandelaars en hardlopers deden mee aan de 4e editie van de Singelloop. In vergelijking met de voorgaande 3 edities waren er dit jaar een aantal wijzigingen in het programma. Nou, deze editie stond vooral in het teken van, of staat in het teken van de sfeer. We willen meer sfeer bereiken onder de wandelaars en de hardlopers. Dat hebben we proberen te bereiken door de 5 en de 10 kilometer hardlooponderdelen te splitsen. Die starten nu na elkaar, waardoor het programma wat langer wordt. We hebben een oproep gedaan om meer huizen te versieren onderweg. Of dat is gelukt, dat moet achteraf blijken. Maar vooral hier op het plein hebben we aandacht besteed aan muziek, dansen, eetgelegenheden, koffie drinken van Koffie Met, noem maar op. Op die manier hebben we geprobeerd om de mensen langer op het plein hier in Venray te houden. Oké. 3, 2, 1. Afgeschoten door Dylan Hagens gingen de jongste hardlopers van start. In 4 afstanden, van 400 meter tot 2,2 kilometer, konden de kinderen van 3 tot en met 15 jaar zich met elkaar meten. Het aantal categorieën bij de wandeltochten steeg van 2 naar 4 stuks. En we hebben eigenlijk de 7,5 kilometer bij de wandeltocht hebben we geschrapt. En daarvoor in de plaats hebben we een 5 en 10 kilometer ingevoerd. Zodat eigenlijk mensen die net beginnen met wandelen ook de gelegenheid krijgen om deel te nemen aan dit prachtige evenement. Mede door het splitsen van de 2 hardloopwedstrijden duurde het programma langer. Voor de organisatie was het te verwaarlozen, gezien de uren werk die zij in de voorbereiding hebben gestoken. Nou ja, daar gaat heel veel tijd in zitten. Laten we het daar maar op houden. Maar als je ziet wat je dan daarvoor terugkrijgt, dan is dat zeker de moeite waard. En ik denk voor menigeen ook de reden om daar vooral mee door te gaan. En eens kijken of we Venray nog meer in beweging kunnen krijgen dan we nu al doen. En gelukkig voor het wandelevenement zette het slechte weer van zaterdag zich niet voort. Ja, dat is een godsgeschenk mag je wel zeggen. We hebben gisteren allemaal gezien wat voor hondenweer het was. Het viel met bakken uit de hemel. En vanmorgen sta je op, je maakt de gordijnen op en denk je yes, het is in ieder geval droog. En iets later begint de zon te schijnen. Ja, wij zijn enorm gelukkig met het weer. We zijn enorm gelukkig met het aantal deelnemers. Met de toeschouwers, vergeet die ook vooral niet, hè, want dat is ook erg belangrijk. Dat die komen naar de hardlopers, naar de wandelaars. Dus wij zijn als organisatie super blij. Tot een uur of 3 werd er flink uitgepakt in het centrum. En met behulp van de vele vrijwilligers liep alles op rolletjes. Zonder vrijwilligers kun je een evenement van deze omvang niet realiseren. En we hebben dit jaar 170 vrijwilligers ingezet en dat is natuurlijk gigantisch. En alleen de aansturing van die mensen vergt enorm veel tijd. Vanmorgen waren de eerste hier al om 6:30 waren hier al actief om de zaak op te bouwen. Gisteren in de regen hebben ze rekken langs de singels neergezet. Ja, en dus een groot compliment aan al onze vrijwilligers. Want zonder hun is een evenement van de Venrayse Singelloop simpelweg niet mogelijk. Volgend jaar wordt het eerste lustrum van de Singelloop gevierd. En deze 5e editie vindt plaats op zondag 7 oktober. En nummertje 4 bij de mannen 9:33. Nu zeg ik het goed. Bas van Seuren.